De stichting Platform Politiek Actieve Vrouwen heeft voor de tweede keer de Golden Gavel Awards uitgereikt. Carla Bakboord en Asha Mungra zijn daarvoor in aanmerking gekomen. De Golden Gavel Awards zijn uitgereikt door DA91-voorzitter Angelique Del Castillo, die werd bijgestaan door Ruud Weidenbos, de eerste Golden Gavel Award-ontvanger, en ambassadeur Karen Williams van de Verenigde Staten. De stichting stelt zich onder andere ten doel de ontwikkeling van Suriname te bevorderen middels het stimuleren van politieke participatie van vrouwen. De awarduitreiking vond plaats op vrijdag 1 maart. De Golden Gavel Awards hebben als doel dat vrouwen geïnspireerd raken door getoond leiderschap van andere vrouwen. Voor deze award kunnen in aanmerking komen vrouwen die actief zijn in de politiek of op sociaal-maatschappelijk gebied. Ook vrouwen die leiderschapsposities hebben ingenomen in onderwerpen of issues die van groot belang zijn voor de verdere of eventuele politieke ontwikkeling van de vrouw in het bijzonder en Suriname in het algemeen. De volgende Golden Gavel Awards zijn gepland voor 2020.